Belangrijke Friese exportproducten die de Europese grens gaan binnen condenseerde molken van Friesland Campina uit Ljouwert en Hoogwald uit Bolzert en hier appels van HZPC. Nevens Sjoerd Galema, voorzitter van ondernemersorganisatie VNO-NCW, budget het net of we te min binnen Europa aanzetten. Europa is qua zuivel natuurlijk redelijk verzadigd, dus er giet een heel soort de grens noer. En wij maken de mensen die het maar 100 jaar geleden maar die blikfabrieken toen al begonnen binnen, die van zuivel een lang houdbaar product maken, die mogen we wel heel erg bedanken nog dat wij nou al die mooie posities hebben. Export toch lietsere bedrijven kan nog wel stikken beter. MKB-bedrijven hebben moeite om te exporteren, omdat ze vaak druk binnen met de dingen van Joert. Die hebben net die capaciteit om daar een heel soort in te investeren en daar slagen te maken. Dus voor het MKB kunnen we echt nog wel een soort budgetten met elkaar om die drempels te verlegen. In totaal is er in 2014 voor 4 miljard euro exporteerd. En dat is minder dan 1,2% van de totale export in Nederland. Dat kan beter, vindt Galema. Ja, dat kunnen we verder verheugen. Dat geldt eigenlijk voor het hele Nederlandse bedrijfsleven, dat er volle meer kan. Nederland is sterk, bijvoorbeeld in agrofood, bijvoorbeeld in logistiek. Dus we zijn de poort van Europa, maar Rotterdam als haven. En wij hebben echt, ik van alles, hebben wij al die banden, maar een heel soort boeteland om die slagen te maken. En uiteindelijk begint het eerst weer mensenwerk. Dan bent mensen in het boeteland en mensen in Nederland die elkaar vertrouwen maken en niet op een gegeven moment zeggen van dit geven we het aan. De cijfers gaan over 2014. Een groot economisch effect, als de afschaffing van het melkquotum, is dus net mijn naam in het onderzoek. Het gaat enkel om een vergelijking tussen de provincies.